Wij hebben het 20-jarige bestaan van de Jerappel-kwekersvereniging. Van de Fries-Groningse Jerappel-kwekersvereniging. En dat gaat goed? En dat gaat goed, ja. Ja? Ja. Mijn vrouw Sietske is ook een Groninger. Oh ja. En dat gaat best. Oh. Ik ben alweer trouwd, dus dat gaat best. En wat is jouw functie hier? Ik ben proefveldbeheerder. Oh. Of commissaris. Ja. En ik zorg ervoor dat die rappels in de groen komen. En groeien en er weer uitkomen. En dat binnen al deze rassen? Al deze rassen, ja. Deze hele, alles wat je ziet aan je rappels, dat heb ik teelt. Nou, dat ben je wel even dwaan of net? Ja, dat valt aan. Oh. Met die Rabelbesjen is een mens. Een mens die 80 jaar wordt. En ik ben 80 jaar. Die heeft 80 jaar wat beleefd. Zij van je rappel ik. Want ze zijn echte persoonlijkheden, heb ik begrepen. Ja, dat is wel. Ja, nee, dat is echt hier. Ja, hij heeft ze mij verteld, ja. Maar wat is er nou zo mooi aan zo'n hierappel? Het is nooit gelijk. Het is nooit gelijk. Het is altijd oors. Nou, ik ben hier gewoon voor de aardigheid, dus ik heb er totaal geen verstand van. Maar Nee? ik vind het allemaal prachtig. Je hebben verder niks met hierappels. Nou, mijn man die heeft zijn cursus hier, dus die vindt het interessant. En dan in een goed houdelijk, dan gaan we eens mij nou. De leden sturen dus rassen in, nummers. Om te zien of er weer een nieuw ras tussen zit. Ja. En gaat dat vaak goed of vaker net? Precies maar. In principe gaat het vaker net goed. Er zijn kwekers bij, nou die kweken al misschien wel 50 jaar en die hebben nog nooit een nieuw ras. Er binnen net een prottenvrouwen die interesse hebben voor hierappels. Ik ben niet zo goed in Fries. Doen we het in het Nederlands. Ik zei, er zijn niet zoveel vrouwen die echt interesse hebben in de aardappel. Nou, ik loop hier met een lijstje van mijn vriend. Oh, Maar ja, ik heb dit jaar wel geholpen met aardappelspoten en weer uit de grond halen. En ik heb ook het proces met de kinderen op school gedaan. Dus we hebben ook in de schooltuin hebben we een beetje gemaakt, hebben we ook aardappels gepoot. Maar ik heb er in die zin dus niet heel veel verstand van. nee. Je bent gewoon juf. Ik ben gewoon juf, ja. Maar heb je wel kriebels als je de aardappels ziet liggen? Nou, ik vind het wel leuk om te zien, want mijn schoonvader die staat daar en mijn vriend die doen dat dus samen. Dus wel leuk om te zien wat ik dan het afgelopen jaar heb meegekregen om dan te zien nou ja, wat hier ligt en om te kijken waar je dan nog moet letten of het een goede aardappel is of een beetje minder. Hoe doet ze het? Het gaat heel goed. Nee, het Heb is, je al discussies? ja, gelukkig wel. Ja. En het is leuk om met meerdere mensen over aardappels te praten. En als je dat virus over kunt dragen naar andere mensen. Kijk, mijn vader heeft het virus aan mij overgedragen en nou ja, dan probeer ik het ook op anderen over te dragen. En dat lukt er op heden lukt het aardig goed. Dus ja, het is gewoon leuk om ermee bezig te zijn. Hij was 10 jaar en toen lagen wij al naast elkaar op de knieën. En zo is, ja, daar is dat overgaan van die virus van dat virus is al begonnen. Ja. En dan komt de schoondochter erbij en die heeft er dan ook nog Ja, een nou mening ja, over. dat is dan helemaal leuk werk. Soms heb ik wel het idee dat ik meer vragen nog van haar krijg dan de oude. Maar dat weet ik niet, wat zij alle andere tijd nog bepraten. Dat weet ik niet. Nee. Hoeft ook niet, toch? Nee, liever niet. Liever niet.